Ik ben al 40 jaar boer al zelf. Vroeger eerst bij mijn huid en toen 40 jaar zelf boer. En nou, boer bestaat net alleen uit keimelken, maar ik al die andere dingen eromheen met die vogels en zo, dat maakt het eigenlijk mooi. Wij hadden het altijd een dien van jongs af aan, altijd een onthuisziekje geweest. Vroeger voor de verkoop eerst, dan verkochten we ze, we brachten ze even naar de boeren. En dan de rijke mensen die woonden die leephuisjes eten. Dus dan kon je een paar centen verdienen. En dan waren je betoefd om die dingen te vinden. Dus doe ik een keer boer weer. En ja, dan vond ik dat wel mooi om die dingen te sparen. Die leepjes en die skriezen. En op laatst dan wordt dat zeldzaam. Maar ze wilden er wat ontwan. Nou, dan ga je in dat beheer, dan wordt het wat beheer komt er en het wordt vergoeden. Ja, dan je hebt het loon, je liet dat zo. Ik ben er wel wat waai van die vogels. Ja, die heb ik zo online. Die dobben die met de vogels hierheen loeken. Zodat ze uit het intensieve land die er omheen loopt gaan en dat ze hier in dit land komen, die vogels. En vooral dat ze hierheen gaan, hier jongen krijgen, want dit is uitgesteld meen tot 15 juni. Daarvoor mogen we absoluut net menen. En nou, hier hebben ze de kans om groot te worden. Het is eigenlijk een soort paradijsje van vogels. En vliegen die weer, ik zei, maar van hier is het mis. Ja, deze, hier hebben we al hier nesten zitten, binnen al leeg. Stokje zit er nog. Hier zo. Zo, leeg. Wat het precies was, dat weten we nog net. We denken aan steenmatter, steenmut. Voor die rovers wordt het heel makkelijk als ze hier al bij elkaar zitten. En ze hebben één keer de smaak te pakken van een ooi. Nou ja, dan weten ze het, dan beginnen ze op zoek naar meer. Men wil dat net inzien dat evenwicht bewaren moet. Dat evenwicht is heel belangrijk. Dat is de volle emotie bij, van mensen die het alles zo zielig vinden en dat er een beest uitketten wordt. Ja. Ik kom hier elke week wel 2-3 keer. Soms elke dag even. Dat kost het nog een prototier. Nee, het kost geen tijd, dat reken ik niet, dat jet ik gewoon bij. Dat is tijd, dat is computerwerk, dat is tijd waar je rekent niet, dat is vervelend. Dat mag betalen worden hoor. Want hoe lang gaan we nog terug met Boyke? Ja, ik denk dat ik deerval, want ik heb net een opvolger, dus als ik een keer deerval, dan moet ze maar zien hoe ze het verder doen.